zomer. Sorry. Ik moet nog wat voor mijn moeder doen. Ik heb me echt gehaast, hoor. Ja, ja. Nee. Ja, ja. Yes. Auw. Zo. En nu een rondje door de zaal. Kom op, Zoe. Hoppa. Zo. Ik ben nu zeker een tomaat. Ja, wel een beetje. Maar wel een leuke tomaat. Als je dat filmpje online zet, hè? Dan... Ja, dan weet ik nog niet. Maar het is wel heel erg. Echt, hoor. Nou, dan moet je zorgen dat je niet meer te laat komt. Wel lief dat je alvast bent begonnen stormzadelen. Tuurlijk. Maar Stormpie. Wees op jaloers, Storm. Sorry, Storm. Tegen zo'n knappe jongen als ik kan je natuurlijk niet op. Luister maar niet naar Dano, Storm. Jij bent ook heel knap. Ja, maar er kan maar... Eén zo is vriendje zijn. En dat ben ik al. En kom mijn vriendje straks ook kijken als ik aan het rijden ben. Ik zou heel graag willen, maar ik kan niet. Kom op, eventjes. Ja, ik moet echt zo de ramen gaan wassen van de kantine. Ik zou eigenlijk al lang moeten beginnen. Kijk maar uit hoor, straks krijg je nog op je kop van Ellen. Nou, dat zou ik voor jou wel willen. Dus kun je toch ook wel even bij de buitenbak komen kijken? Ja. Weet je wat, ik ga me gewoon enorm haasten en dan kom ik daarna wel even kijken. Ja, is goed. Oké. Wij gaan hier loser zijn op Dano, Storm. Ik zou je echt nooit laten zitten. Dat weet je toch wel? Zo, heb je er zin in, jongen? Nee! Als je te laat komt, hè? Dan... Dan wat? Dan moet je met mij op je rug door heel de stal heen. Dan weet je ook eens wat Storm voelt. Toch, Storm? Op mijn rug? Is dat niet iets meer voor kleuters? Ik meen het. De volgende keer... Kom ik gewoon op tijd. Ja, het zal wel. Weet je, eigenlijk vind ik mesgeven best wel leuk. Is het raar? Is het raar? Dat is super raar. Nou, het is in ieder geval beter dan spinnenwebben weghalen, toch? En het is toch fijn dat de ponies daarna een schoon bed hebben? Ja, dat is waar. En je wordt ook vetsterk. Ja, precies. En ik verdien er ook nog eens geld mee voor mijn nieuwe rijlaars. Oh ja. Heb je al bijna genoeg? Nou, ik heb weer andere gezien. Hele mooie blauwe laklaarzen. Aha. Ook duurder zeker? Ja. Maar ze gaan wel echt vet lang mee, dus ik wil ze echt heel erg graag. Alleen nu moet ik nog meer mes gaan scheppen. Ja, zo. Hè? Hier waren we net toch al geweest? Oh, raar. Weer nieuwe mest. Hebben ze vandaag 2 keer te eten gekregen of zo? Wat een mestmachine. Is dit schiet lekker. Ja. Ah, tuurlijk. Echt heel grappig, jongens. In plaats dat jullie ons meehelpen uitmesten. Dat vinden jij en Super Zoe toch zo leuk om te doen? En wel een beetje doorwerken, hè? Want er is nog meer te doen. Moeten jullie zeggen. Kom, Stijn. Het stinkt hier. Is dat jouw taak, Stijn? Beetje achter Kelly aanlopen. Echt niet. Sorry. Goeie. Weet je, anders ga jij maar verder in de buitenbak, ga ik hier wel aan de slag. Dus krijgen we vandaag nooit af. I'd rather be with you. Ooh, though I try to trick myself, there's nobody else. I'm
waar blijf je? Wacht, ben je nog op de manege? Ja. Zoe, ik dacht dat je naar mij toe zou komen. Ik sta een kwartier op je te wachten. Oh, sorry, ik ben het helemaal vergeten. Dat meen je niet. Ik ben hier echt nog lang niet klaar. Dus echt sorry. Als je met Daan hebt, is het alleen maar sorry. Dat is echt niet zo, hoor. Voor Daan heb ik ook heel weinig tijd. Is Daan nu niet op de manege dan? Ja, maar we zijn steeds aan het werk. Dat is toch anders? Echt super mega sorry dat ik je heb laten zitten. Ik heb het gewoon zo druk met alles. En dat die irritante Stijn en Kelly de hele tijd de boel loopt te saboteren, helpt ook niet. Die twee hebben elkaar wel echt gevonden, hè? Ja, het lijkt wel of ze nog irritanter zijn geworden sinds ze met elkaar verkering hebben. Kennelijk wordt iedereen irritant als ze verkering hebben. Ik moet nu echt doorwerken, maar ik maak het goed. Beloofd. Doei. Doei. Kunnen we Kelly ook niet op die mest opgooien? Kan zij er een mooie foto van maken? Ja. Zo, hé. Hey. Dat is niet duur, dat is absurd. Nee, maar ze zijn wel echt heel mooi, toch? Ja. Kijk, ik heb nu 90 euro gespaard. Dus er moet nog 260 euro. En dat dan gedeeld door 20 is nog 13 keer werken. Ja. Maar dat is als je alles spaart en er niks is anders uitgeeft. Ja, dat is waar. Dus ik moet nog wel vaker dan 13 keer werken. Ja. Goed gewerkt, jongens. Jongen en meid natuurlijk. Het ziet er allemaal weer netjes uit. Dankjewel. Behalve de binnenbak dan. Stijn, zou jij die niet besproeien? Ja, dat doe ik zo. Wil een van jullie misschien nog meer werken? Ik heb namelijk heel veel achterstallige klusjes. Nee. Ja, sorry, ik werk al genoeg. Anders heb ik geen tijd meer voor andere dingen. Nou, ik weet het niet. Ik heb het ook al best wel druk en zo. Ook met helpen thuis. Mijn vader is nog een beetje zwak van de corona. Ja, ik begrijp het. Nou ja, dan ga ik wel op zoek naar iemand anders. Maar ik wilde het jullie toch eerst vragen. Dank je. Tosties? Lekker. Ja. Mag ik ook? Stijn, binnenbak. Die laarzen wachten maar even. Want anders heb ik straks al laarzen, maar dan zie ik jou niet meer. Ja, en dat willen we niet, toch? To the rhythm of the beat, ba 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 ba. Zoe, dit is Laura. Zij komt hier ook werken. Oh, wat leuk. Welkom. Ik ben Zoe en dit is Storm. Hoi, wat een leuke pony. Hoor je dat, Storm? Laura heeft een goede smaak. Daan gaat Laura de manege laten zien en alles uitleggen, zodat ze zo snel mogelijk aan de slag kan. Als Daan iets niet goed uitlegt, kan je het ook altijd aan mij vragen, hoor. Daan is namelijk niet de allerslimste hier. Haha, grappig. Ik zal het onthouden. Veel plezier met rijden. Dankjewel. Tot zo. Doei, Storm. Laura vindt je leuk, Storm. Maar ja, we zullen haar nog niet leuk vinden. Wat vind je van haar? Volgens mij is ze best vrolijk, toch? Misschien kunnen we wel vriendinnen worden. Kijk, dit is de Bix. En hier ligt de muesli. Wat grappig. Ik wist niet dat paarden muesli eten. Sommigen. Maar muesli thuis is wel lekkerder. Ja, dat geloof ik graag. Even kijken. Dit is het voerschema. Elk paard heeft namelijk een eigen hoeveelheid. En dat is heel belangrijk dat je daarop let tijdens het voeren. En op deze lijst kun je zien welk paard welke medicatie heeft. Zo heeft deze bijvoorbeeld een zalfje nodig. En op welke dagen werk jij hier allemaal? Oh, dat verschilt. In ieder geval als Zoe er is. Ja, anders zien we elkaar veel te weinig. Oh, is Zoe je vriendinnetje dan? Ja. Zoe, wat is dit?
Hoe kun je Storm nou vergeten af te zadelen? Je weet toch hoe gevaarlijk het is om een pony alleen in een box te laten met een zadel op? Maar ik weet zeker dat ik Storm heb afgezadeld. Het is heel leuk voor je dat je verliefd bent, hoor. Maar kun je alsjeblieft ook nog aan iets anders denken dan alleen aan Daan? Als je te erg door hem wordt afgeleid, dan moet ik jullie maar apart gaan inroosteren. Want dit kan echt niet. Maar ik heb Storm echt afgezadeld. Ik zie toch dat het niet zo is. Dat zie je zelf toch ook. Moet jij voor straf maar alle hoofd stellen? Maar ik snap het niet. Ik heb Storm net nog geborsteld. Dat doe ik toch niet met zijn zadel op? Misschien heeft iemand anders Storm weer opgezadeld. Smoesje, Zoe. Ga die hoofdstellen nou maar poetsen. En dan kun je ondertussen nadenken hoe je kunt voorkomen dat dit nog een keer gebeurt. Wat is dit nou weer voor een rotstreek? Je wist wel dat ik Storm had afgezadeld. Misschien is Super Zoe toch niet zo super als Ellen altijd denkt. Waarom heb je Storm nou niet afgezadeld? Je weet toch hoe gevaarlijk dat is? Als je weet dat het gevaarlijk is, waarom doe je het dan? Je hebt nog geluk dat dat zadel niet kapot is gegaan. Deze keer dan. Want als iets kapot gaat door jou, zul je toch echt van je eigen geld moeten betalen, hè? Ach, en dan heb je natuurlijk niet meer genoeg geld voor je laarzen. Welke wilde je ook alweer? Toch niet deze. Stijn, maak je nog even een foto voor mijn Insta? Wat moet jij nou weer met paardrijlaars? Je rijdt niet eens meer paard. Wat maakt dat nou weer uit? Ze staan me wel heel goed. Hebben jullie niet iets beters te doen of zo? Of vinden jullie elkaar zo saai dat jullie anderen moeten pesten om het samen leuk te hebben? Wij hebben tenminste lol samen. We zijn niet zulke kleffe tortelduifjes zoals jij en Daan. Oh, ik vind je zo leuk. Je bent gewoon jaloers dat Kelly meer aandacht heeft voor de telefoon dan voor jou. Onzin. Ja, wat je wil, maar jullie stoppen met dit gepest. Ik ben het echt zat. En dan komt er heus wel achter hoe het echt zit. Als je gaat snitchen, ga je er pas echt spijt van krijgen. Dat met dat zadel was nog niks. Kom, Stijn. We gaan. Kom jij maar aan Ellen uitleggen wat er echt was gebeurd. Echt vet mooi. Hoe is Storm ook zo vlecht als we mee mogen doen met een Nederlands kampioenschap? Tuurlijk. Vanmorgen was hij nog hard. Misschien ben je er glas gefietst of zo? Kan ik anders straks bij jou overtrop? We moeten toch dezelfde kant op. Hey Kate, alles goed? Hey. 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 Kom. Oh ja. Tot zo. Heb ik iets geks gezegd? Tegen Dan? Nee, tegen Lauren. Misschien heeft ze die band zelf wel lek gestoken, zodat jij haar ging helpen. Doe even normaal. Dat staat echt helemaal nergens op. Wat ben je raar aan het doen? Wat doe ik raar? Waarom kan je niet gewoon aan mijn kant staan? Een mailtje tegelijkertijd. Het Nederlands kampioenschap.